Ik had altijd al een beetje fan was van Elmer Kuper en zei ik van zijn laatste bondel Stienkeel. Het is heel mooi hoe het ziet wies, maar het typeren dat je dus het hudden van stien hebben en dan het zefte van keel. Maar dat het ook refereert een keer naar de derde vrucht die men in je had. En dat je het leest als dat je in het kele stien hebben, dat refereert dan weer naar het derde Friese landschap van Joertedij. Het komt al je weer waarom in de bondel Stienkeel. En het mooie aan een videobesprek is dat ik het even snel laten kennen, want het is by far de mooiste dichtbondel die ik in de boekenkast heb qua vormjouwing. En die is weer die door Gert-Jan Slachter. Maar goed, nou de poëzie. In een jeder besprek over Hiemziek, zijn vorige bondel, heb ik al schreeuwen dat Elmer Kuper hem heel meer ontdien had van opsmuk. Dat betekent wel eens net dat er daar maar een bonker raakt van een vers oerbloot. Er zit altijd nog genoeg beat om, maar het is zo dat hij meer to the point schreeuwt als het ware. En daardoor komt het ook nammerste meer oer. Hij houdt het ook zo bij hemzelf, maar tak schreeuwt er ook over de kosmos. Hij is hut en rauw, maar lieke goed binnen de verzen, maar je moet schreeuwen. En dan je hem nou allereerst even een voorbeeld daarvan te jaan, hoe ik het openingsgedicht voorlezen, dat Elmer Kuper me voort al te pakken hier. En dat had de titel Goed Volk. Houdt de planeet hemzelf in sliep, omdat er oors te zwier ziekheljes zoe. Merkels frieten gas, rijthintjes, heukeren om, het snijden licht. Ik hoor het wetter roen, de ein uit het wegjagen die lang om let voen. Klauwde bij de wal op en koe het spjalte, squonsje van een ree vielen en taaste. Waar de planeet smoegend wekker, doet ik hoeden als een kloekzwan het hien betreden. Ik hie in langs zo flink net west, die de door van een klink. Er laai een tin vlueske oer in antlit, en do liest het die net skine en fluisterust, dat de froost in de groen ziet, maar koerst, net gewoon sissen wat er in mij bevreer. Ik die het onrest stek omleeg, boegde oer die hinne en zei dat het goed volk wie. Die een nijstie lezen, kroepte die stief aan, woerd wil uitrazen. Likers zijn zit het rouwen er nog wel in, maar is het meer poliest. Dat kan negatief opvatten worden, omdat aan het pure er wat aanwijzen kan. Maar hier is het zo dat het meer volwaarder is, naar mijn idee. Kosmos, beesten, vlerken, vogels en leefsten, alles komt voorbij in de bondel. De bondel zelfs is opgedeeld in 4 skiften, bestaand uit 4 haardwoorden. Dat binnen de dee, de tijd, de leefde, de dwielzin en de vrijheid. Dat binnen typische clichéwoorden daartoe dichter wordt, daartoe dichten worden mat. En het expliciete benemen daarvan is typisch voor Elmer Kuper om te zeggen waar het op stiert, maar ook dat er de boppen stiert. Het cliché weeft er ook mee al in de versen zelfs. En het klinkt al je vrij zwier, maar hij doet het ook met de nederige humor. Dat wie ook van Elmer Kuper wend binnen. Al kan het zo wijzen dat die humor daar relatief verjend werkt, maar het kan ook wijzen dat het daardoor nog screenender wordt. En om daar even een voorbeeld van te gaan, hoe ik het gedicht de liedse voorlezen. Do sjochst me aan als een melaatske Samaritaan en makkest een moedra met tomme en wiesvinger. Do hast de liedse sjongen en noegest mute om die te vielen, mat ik de egen tadwaan, zuiver sterren. Waarom riest o net imi, rein, ken ik Maria net likos die op de intensive care aankroepen? Waarom joust o die samen oer, wilst ik me om pine en verdriet misselijk fretten mat? Waarom had de liedse deel van die rere kraaleegjes, likos mijn neurotische albino-hamster, die biet als het hem aaien woest? Ja, Kuipers kreeg er ook al over de psychiatrie en nu had er ook een hele skift onwijd met de naam de dwielzin. En de opmaak is oors wat ik je mooi even snel laten kennen, want de versen zijn namelijk vet printen. Dus Kuiper verplaatst hem hier in een psychiatrische patiënt. Ja, wees de dichter zelfs aan het woord, daarmee de lezen dan ook deze. De versen zelfs binnen wat minder puntig, ze binnen wat sluchter, maar alles zin eindig wel maar een punt. Maar de versen zelfs binnen net minder des Kuipers in mijn optiek. En daar wil ik nog even een voorbeeld van voorlezen.
Ik wil een fluitje uit bamboe snijden. Ik wil net sieren met de cipier die een loper van alle vertrekken had. Mijn kouwe is dien kouwe. Doe je is je thuis. Die snaffel rekken te spielen aan. Ik wil net meer verstandig wezen. Ik wil het briek uitstellen. Ik lees het die uit. Do hipst boeten dien kouwe om en tings dat een aparte vogel opsluiten mast. Do hast neer in te brengen. Do giest lieke goed nergens hinne. Stilrus, de spielen ze kling. Sjong, rijd je met het puntje van die vlerkende vrijheid aan en snij uit bamboe een fluitje. Ik weet echt wel dat het een geestig boatesdinkje is. Ja, het mij duidelijk was dat ik ook enthousiast door de nieuwe bundel van Elmer Kuper met de naam Stienkeel ben. En leeuw me maar dat jou ook enthousiast worden wanneer jou de bundel in handen hebben.